Annie en? Ria. Ria. Ja, jaren 60 namen. Jaren 60 Toen hadden ze allemaal Annie, Truus, Piet. Ja. Toen de namen nog zo lekker eenvoudig worden. Juist. Ja, maar ze komen weer terug. Op Ja, wat dat ging erin? Oh, goed. Wat gaat er aan? Laat maar wij, laat maar wij. We zien gaan het verder. Nee, Ja, maar die we zien- knippen er heel veel uit. We zeggen altijd van, oh, je ligt nog meer. Ja, dat bedoel ik, dat jij dan moet vliegen. Kom maar Ik in. zeg altijd tegen de bedrijf mensen, zijn maar we één. zien een nette omroep. Ja, zeker zit je in een nette omroep. Dat zeg ik altijd. Ja, Lijn is al We gelukkig. zien de braafste omroep van Nederland. Ja. Maar wat is nou de er even bij bedoeling? komen Nou, zitten? zullen we koffie bestellen? Ja, hebben we net Hey, we gehad. hebben Ja, net al- wij ik heb hem ook. nog niet Ja, op. Ik heb maar hem nou nog zitten niet we op. met een nieuwe tas. Ja, Oh. dan plakt er degene. Ja. Ja. Even de Uber Misschien dan. komt hij daar Zal ik dadelijk nog om een koffie? Ja, doe dat maar. Dat Ja, is niet want- masseren, Nou, dat. ja. Want, Want? ja, die jongens moesten even de spullen uit de auto halen. Er zit een feestje aan te komen. Ja hoor, we Annie? hebben bijna een feestje, een heel groot feest. En wat is de aanleiding? Ik werd 70, mijn mensen is vorig jaar 70. Mijn zoon en zijn vriendin zijn 25 jaar bij elkaar. Wow, Die zijn we doen met mijn zoon en zijn vriendin samen. Nou, een groot feest. Dan hebben we ook heel veel mensen, en een grote taan en een hoop beer en Silent disco. Met Doen we die- erbij. Dat echt is van het keigezellig. dansen, echt Wij- van het dansen. Wij doen dan de ganse over dansen. Ja. Ja, Geen dat is tweeën. wel de bedoeling, hè? Ik hoop toch wel meer mensen dan alleen weer, toch? Of nee dan niet? Dat Hè? hoop ik ook, ja. Ja. en waarom, Annie, waarom een silent disco? Dat is keileuk. Heb ze ooit zo'n ding op de kop gehad? Ja, ik weet Dat is het. helemaal in een andere Ja, wereld. dat is te gek. Superleuk is dat. Ook om naar te kijken, want dan zussen die mensen. Zussen helemaal in. Het gaat een pilletje nodig. Helemaal niet dat je een alcohol nodig. Dat gaat allemaal van eigens. Ja, volgens mij gaat Ria sowieso geen pilletje Nee. nodig. Nee, ik heb die eigenlijk had- ook een pilletje nodig dat ik wat rustig Ja. Ja. Ja, maar ja. Dat maakt ook niks goed. Maar we hebben altijd zo een lol samen. Ja. Ja, maar dat knalt er ook gewoon vanaf. Ja. Ja, er zijn echt vriendinnetjes geboren bij Savelberg Ja. in de keuken, daar begosten wij. In 2002 Tweeën. zijn we daar En begonnen. we wisten dat die toen tijdelijk was. Dat was gewoon een tijdelijke baan. Dat is een kunningslus, hè? Ja, Dat ja. is zo'n ganse... als ze er langs ries, denken ze van het is een bungalowpark, maar er zitten mensen met een beperking. Allemaal met een Maar beperking. toen gehandicapt. was er nog een hoofdgebouw, heel ouderwets, nog met een grootschalige keuken. Was ze nou bijna niet meer zo. Ja, behalve bij Vincent de Paul hebben ze dat ook nog. Want daar werk ik op het moment. Maar nou spring ik van haak op het tak. Ik bedoel, toen het Doet ze anders nooit, hè? Nee. Toen was ze dus een grote Je keuken. er heet van. Ja, Trek de dode Trek jas. even de jas Ja. aan. dat Ja, 2 ja. jaar hebben we daar heel schoon gewerkt met hele Och, leuke we hebben toch collega's. zo schoon gewerkt hoor, ja. Stond ik je zal achter het de zeggen. put? Ja, op Nou, we waren assistenten. De kraan op, En de de- soep, zonneketel. We hebben er elke dag, echt hoor, we hebben er zo gelachen. De Ja. tranen liepen, echt, ik zweer het tegen. De tranen liepen dus over de wang. In Gewoon, de we soep. hadden er gewoon lol. Het was er zo leuk werken, Zout maar in de soep. ja. Maar het was wel even goed helwerk. Ja, dat was heel werk. Ja, Maar ja, even- En heel veel facetten. Ik heb een jaar erover nu gaat om alles te leren. Door een ang, door weer een deur, door weer een deur, door. Oh, mijn god, wat was het toch geteund toen in het begin. En soepen, de natriumarm, de Ja. natriumarm en sukkervrij. Jo, ik noem maar wat op, weet ze. Energie Maar die beperkt. Annie zit net van, weer had je zo'n put voor de soep. Wie maakt ze dan het verschil tussen natriumarm Ja, en... maar hij is er weer andere ketels neven Ja, erop ja, neven staan. En die grote ketel voor de algemene, algemene. mensen. En dan allemaal kleine Hoeveel mensen zullen we gekookt hebben toen? Hoeveel maar de huid tot... Er waren tot eind tot 12 en dan zaten er 6 op een groep en hij is naar Koenigs of eind tot 14. Ja. Zaten er ook zeker 6 in, 8. Dacht ik, denk ik. Ik weet het eigenlijk niet. Weet je, we hebben nooit eigenlijk wist. Nee. Maar heb je dan maar vanaf 2002 2 jaar samengewerkt? Of langer? Nee, nou ja, en tot, toen wordt dat, we wisten dus dat dat tijdelijk was. En toen wordt er in de woningen bij die gehandicapte mensen wordt gekookt. En dan vroegen ze mensen voor. Nou, en wij waren waren wij natuurlijk de eerste intern die en op wij de waren stoep de stonden, eerste. hè? En toen hebben we daar tot
2015 kregen we door ons ontslag. Dat kan ze zich toch niet meer voorstellen in deze tijd. Toen worden er wie van ontslagen, Annie? Alle facilitaire diensten worden allemaal weg van Zaverberg. De technische dienst, de taxis. Of ja, dat hij een eigen taxi, de keuken, de poes, alles moest weg. Ging bij schoonmaakbedrijf. Wij werden dus echt ontslagen. En toen? Nou, toen zaten ze dus in de WW. Ja. Ik ga je ook echt zeggen van nou, en wat nou? Want toen was ik inmiddels, laat me even nadenken, ja, achteraan in de 50. Ja. Maar toen, heb ik gesolliciteerd bij Vincent de Pol. Dat was een vacature voor voedingsassistenten. En dat was voor een zwangerschapsverlof. En dat was mijn geluk, denk ik, dat ik toen ben aangenomen, want te solliciteren er niet veel op. Oh, Omdat dat maar tijdelijk is. ja. Zwangerschap is tijdelijk. Normaal gesproken wel, ja. gesproken wel, hè? Ja. Is dat nog 9 maanden, is dat kloor, hè? En toen... Dat werd er niet allemaal opgenomen, dat flauwekul of wel. Die kleppen er van alles uit. En toen kon ik daar ook blijven. En daar werk ik nog steeds. Superleuk werk. Superleuk werk. En ik doe niks meer, ik ben gepensioneerd. Oh, heerlijk. Of niet? Ja, heerlijk. Ik heb allemaal leuke dingen die ik doe. Knutselen en schilderen en met mijn kleinkinderen op pad. En hoeveel is er nog? 4 meisjes hebben wij. Wow, 4 allemaal vrouwen. prinsesjes. Allemaal prinsesjes, Ja? van 10 tot 4. Of zitten er ook van die meisjes Ja, bij die die zijn zich een de paar. knieën kapot vallen? En, Ja? Oké. Schreum en bulten en, Schreum. en bloed zeggen ze dan. Ja, Hey, helemaal leuk. En wat doet je, dieke vriendinnen nog altijd? Ja. Maar wat doet je samen allemaal voor leuke dingen? Vooral het fietsen vinden Ja. we leuk. Ik moest er nou eigenlijk een blouseje voor een scheertje halen, maar dat hebben ze niet. Weer Dus scheertje? de dochter. Oké. Ik heb 3 kinderen en 3 kleinkinderen. Oké. Ja, Ja. even erbij vernemen. Goed, ja, weet je die dat ook weer. Ja. En wat doen we nog meer? We hebben nou, vorig jaar zien we dus naar Maastricht gefietst. Ja. Met z'n tweeën. Ja, maar dat Dat was... was me wat. Oh, mijn mens, hem, is het 35 graden. 35 graden. Maar mijn mens zegt, ik doe het geen hier. Maar ik geef het wel niet de schuld, hè. Dat is echt, dat ligt ook aan mij. Is de bank nog niet vol? Dat wil net zeggen, ja. Zit er wel een bandje in? Je zegt tegen mij, ik doe het een hele schone route. Knopenroute. Dus die man had je een knopen. Naar Maastricht. Nou, Maastricht. Eigenlijk super lief van hem. Ja, Nou, die is hartstikke lief. Echt, zo'n goeie krijg ik nooit meer. Dat weet ik zeker. En dat hoeft er niet. Dat Noem heb ik even de gewoon. naam. Hemkranen. Hem. Oh heerlijk, zo'n lekkere, ook Hemkranen. ouderwetse naam van vroeger. Hem, maar dat is hem. Met een M. Ja, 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 oh, hem. ja. Maar ja. omdat hij een knopenroute uit hij gezat, Ja. waren we al 3 uur aan het fietsen, zodat we pas in Burgenum. Snap ze? Ik kwam goed in Heur. Ik zeg tegen hem, Annie, we zitten pas in Heur. En wij je de eerste koffie op, de boterhammen erop. Ja, en we We moesten hebben nog naar Maastricht. En Ja, ik we dacht, hadden achteraf veel beter rechtstreeks kunnen fietsen. Gewoon de neven de Napoleonsbaan. of over de A73. Ja, dat moet je weer. Want En de A2. dat moet je weer doen. En we durven niet op de autoweg. Met de Nee, fiets dat was misschien wel. zo. Nee, grapje. maar als gevolg dat we om 6:30 pas in Maastricht waren, helemaal uitgeput. Toen moesten we onze fiets nog bij zo'n station in zo'n ding gaan zetten. Met onze accu weer terug. En toen gingen we een hotelletje hebben, maar die hebben we al gezegd, er was geen lift. Toen moesten we naar boven, er waren 5 treinen, zo'n smale trein naar boven We hebben heen. hier in Amsterdam zo'n muur. En we waren in die kamer 40 graden. Toen Ik stond ga daar- met daar op. stond daar zo'n ding en we dachten dat is Germ. de airco. We Ja. zijn gewoon zo'n buis uit de moer, met die buis erin. Veel we goed, weer beuk ervoor. En toen waren we onderheen voor te eten. Gelukkig kregen we lekker eten. Toen gingen we weer terug waar die buis er weer uitgevallen. Was die er weer Toen waren het er uitgevallen? 45 graden in plaats van 40. Zien er ook nog leuke dingen gebeurd? Maar we hebben ook, maar Ja, alleen wel. al het feit, Doeke is gefietst de ganse dag in de hits. En dan komt ze op een hotelkamer. Dan is het dan verloordheid. Nou, dat is toch... Ik kon echt niet meer ophouden met lachen. Want ik dacht, wat is dit nou? Maar toen s'nachts, Ik maar heb we hadden- gebukt. Ik heb gebukt. Nou, Ik nee, kramp maar we in de hadden... kramp. Elke 10 minuten schoot hem ik de benen in de kramp.
Oh, en Heb je wel nog lekker gegeten of een borrel gedronken? Jawel, Ja, dat zei ik straks. We Oké. hebben wel lekker gegeten, Oké. maar toen gingen we naar de kamer. En toen kwamen we er ook achter, Annie, dat de airco had je wel aangezet, maar niet op kort. Ja, dat was fout. werk. Ja. Nou, nee. Ria zit zo. Is er nog een knupje nog? Ik zeg, wat is dat dan voor een knupje? Zaten we daar, yes, toch ging de Ja. airco pas weer. En dat maakte Ja, tegen toen een moesten we- herrie. toen moesten we ook een slopen eigenlijk. Ja. Toen waren dat eigenlijk Nou, niet en den herrie. Ja. En dan was ze weer even stil. En dan. Dus slopen doen. Ik zoek Waren zo ze aan de slecht. weg aan het werken? Of voordat Nee, de maar dat was airco? de Airco die zo'n airco. kabaal Dan maakte. was ze de ooien. En daar is er nog, werd ze we toen hoesten gefietst, hebben we de telefoon op de op Google Maps gezet. Wij je geen ding aan de fiets, een tasje aan de fiets met de telefoon. Zeg, Ria, dat we mee zetten, rechtsaf. Tegen Diego, ja, rechtsaf. Zo met de kop in die vlies te gaan. Oh. Dus je hebt niet de knooppuntroute van hem teruggefietst? Nee. Maar we waren wel Ja, bijna we- dood. Je was wel bijna dood, ja. Een stuk weg, we zaten in Bergen op een terras en toen zei ik zo, hoe kennen we het beste nou? Hoe moesten we toen heen? Wij gaan niet meer de plaats. Zaten mensen hier de Maas over. Op de berg aan de Maas. Ja, toen moesten Berg we aan de Maas. een weg naar rechts. En dan moet je gaans doorfietsen. En de weg naar rechts was een fietspad. En Er stond leven, geen strook, geen boom, geen niks, dubbelen door. En het was 34 graden. En ik dacht, Die geeft van de zon. ik dacht, hé, moeten we geen pech drinken, want dan hebben we Dan gaan we door.